Daar was ik al bang voor. Of die goede man op de... Goedemorgen. Goedemorgen. In filmen? Het is zoals het is. Ja, dat klopt, ja. Ja, dat is zo. Dat heb je erop gehangen, dat bordje. Ja, zeker. Want heel veel mensen die zeggen van, we gaan niet te doen en zo allemaal. En dan zeggen we, ja, het is zoals het is, hè. Ja. Dus eigenlijk is dat het antwoord op alle vragen van mensen. Ja, die langskomen en zo. En ja, sommigen commenteren dan ook vragen en dan vertel ik ze wat meer. Maar ja, dit is het eerste tiny house van Loor is het eigenlijk, dit. Ja, opknappertje. Ja, precies ja. En waarom is dit blijven staan? Daar zit je een meterkast in van een ooiboerderij. En de boerderij is gesloopt hier onder meer. En ja, de stroom hebben we nog nodig voor de bouw. Dus we hebben hem laten staan en ja, we kosten het helemaal slopen en aftummeren, maar we kunnen ook gewoon de hal laten staan. Ja. Ja. Ik vind het wel een klein tijdelijk momentje eigenlijk. Ja, ja. Of monumentje. Het is wel een markant gebouw. Ja, Maar want, ik vond de opmerking over Tiny House vond ik nog veel leuker. Ziet je van Loor? ja, ja, zeker. Al ja, geboren en getogen. Op deze plek? Nee, meer. Ik ben geboren en getogen op Loor-Zuid. Loor-Zuid. Ja, dat is hoe nou de grote hallen staan van Oh ja. Kampershoek, in het strieterrein. De blokkendozen. Ja, precies ja. Ja. En ja, nu woon ik zo lang niet voor bij mijn schoenhooiers en ja, dan zijn we aan het bouwen. Ook vrek, de fundering leed er al. Ja, precies. De fundering ligt er. We hebben eerst ja, hier de boerderij die stond in, die stallen die hebben we eerst gesloopt. En daar hebben we 2 jaar op gedaan. 2 jaar? Ja, gewoon zo boete tiets, hè, zoals ze dat zeggen. Hè. En ja, zo langzaam zijn we weer een beetje aan het opbouwen. Ja, het ging eigenlijk voornamelijk om de plekken en ja, die gaan we benutten. Waar is dat voor belangrijk om iets in ons geboortedorp te vinden? Ja, op zich wel. We woonden hier in Loorveld in de Nouwijk, ook dicht bij Loor. Maar ja, toch blijft je op een of andere manier trekken, zeg maar. Hoe je vanaf komt, ja, daar voelt je je ook over gemaakt en op de plaats. Hey, ik kan me de boerderij nog goed herinneren, want we zijn hier wel eens dukker langs gereden. Waren dat mensen die het geen koos ook? Nee, er horen geen mensen, ja, van gezicht natuurlijk, omdat ze in de dorp woonden. Ja. Maar nee, verder niet. Zijn dochter van de mensen die woonde, die heeft bij mij op lagere school gezeten. Oh, kijk. Dus toen ze het gingen verkopen, toen was hij er ook bij. Dus dat was een bekend gezicht. En verder, ja, hier was een boerderij met de mensen melkvee en varkens. En, nog wel een tientje stil, hè? Ja, de minste was, ja, dan woonde je later nog als ja, toch een beetje als een teruggetrokken emus. En toen is ze ziek geworden en toen is het leeg komen te liggen. Oké. En het stond 2 jaar leeg of zoiets. Het was ja, heel, ja, een begruitje, hè. Je hebt het misschien wel gezien. Het was een soort jungle hierachter van allerlei buim en strugen. De natuur heeft zijn werk goed gedaan, ja. Ja. Hey, en wat giet het weer? Giet het weer een beetje een boerderijstijl weer? Ja. Het hoes? Ja. Dat is wel de bedoeling. Alles op een begane grond en dan een beetje boerderijstijl inderdaad, eindverdieping en dan met rieten daak. Dat het een beetje in de omgeving past. Oké. Want ja, er is geen welstandscommissie meer in Wiert, hè. Dus ook eens voor het boetegebied. Betekent dat als ik eens bouwen als ze wil? Ja, je mocht je gewoon een paarse paddenstoel bouwen, bij wie ze spreken. En daar kunnen ze niks van zeggen. Maar ja, ze zagen wel dat ze eigenlijk toch liever haaien dat een beetje in de omgeving passen. Dus, en dat vonden we ook schoner trouwens. En wie giet hier allemaal wonen straks? Ja, we hebben z'n tweeën. Ik en mijn vrouw, ja. Oké. Ja.
ik ga mijn pensioen halen, zeg maar. Dat is de bedoeling. En wat gaat jij ook nog een beetje bier te halen of Ja, misschien wel natuurlijk. moestuintje? Ja, dat heb ik van vroeger ook meegekregen. Altijd opgegroeid met de moestuin en de fruitbonger en vier en zo. Dus ja, dat is wel heel vertrouwd om wat kippen te hebben en misschien wat andere dieren nog en zo. Ja. En waar heb je dat van geleerd om met zo'n groot materieel om te gaan? Ja, gewoon erop gaan zitten en aan hendels trekken en dan gebeurt er wat. Hè. Dus dat is op zich, learning on the job noemen ze dat. Hè? Ja, dus het is niet zo dat je in die tak van sport ook werkzaam ziet? Nee. Ik ben wel opgegroeid in boerderij, dus met tractors en zo, daar ben ik wel bekend mee. Maar zo'n graafmachientje, dat is toch een beetje de handleiding gaan doorlezen. Een keer naar YouTube kijken, machinisten voor beginners. Dus dan leer je al een klein beetje wie je... Want ja, als je erin kunt rijden, dan kun je nog geen bak zand schuppen. Dan moet je dan weer zo doen en zo. Maar door het doen leer je dat vrij snel, moet ik zeggen. En als een paar keer mis is gegaan, dan weet je ook van, zo wordt het niet. Je ziet dus geen boeren geworden? Nee, ik ben in de computerscene gegaan. Ik heb altijd bij ASML gewerkt in Veldhoven als IT-specialist. Daar hebben ze het nou heel druk, hè? Ja, ik denk dat het was ze die computerchips allemaal door maken, hè? Ja, daar heb ik 22 jaar gewerkt. En nu ben ik per 1 januari ben ik toch gestopt voor te gaan bouwen. Dus, Wauw, gestopt om te kunnen bouwen? Zou de aandelen ASML me wegdoen, want het giet al minder nu. Ik ben weg, hè. Dus, hey, maar dat klinkt wel heel luxe, dat ze die baan kan ze opzeggen om een huis te gaan bouwen zelf. Ja, misschien wel, maar als je die tarieven ziet van die bouwers op vandaag, hè. Dan is het goedkoper om het... Ja, want ik heb wel immers ingehuurd, dat gewoon ik helpen dan. En ik doe alle het domme werk, zeg maar. Ja, en wat het geld echt door mij bespaar, dat is toch net iets meer als ik verdien bij ASML. Dus ja, als ik het zo bekijk, en ik doe dit ook geer. Ja, dit is, ik zou er 2 uur van toe zitten werken achter een beeldscherm. En ja, toen had ik toch zoiets van, ja, dit kon ik niet voorlooien. Dat kan je me voorstellen, ja. En hoe lekker boeten en zo. En ja, het is wel eens koud, maar als je het koud hebt zo gespapt, dan werkt het niet aan genoeg. Dus dan is het. En had ik dat nog goed begrepen, gewoon bij de schoonhelders? Ja, dat vuur. Hier vlakbij? Ja, daar je het huis met de gevel ziet, joh. En daar rechts van. Want die kunnen me hier aan de gang zien als ze willen. Dan, Oh, dus die kunnen zien of ik het koud heb of niet? Ja, als ik zwaai, dan komen ze met de warmzoekmelk, de koffie. Oké. En de vrouw, wat doet die? Die zit in het speciaal onderwijs. Die is juf, zo is dat zeggen. Okay. Hè? Dus die heeft de baan aangehouden? Ja, moet wel eten, hè. Dat is wel belangrijk. Want ik bespaar wel een hoop, maar ja, dan kun je natuurlijk niks binnen. De boom die hier stiert, krijgt hij een speciaal plekje straks in de hof? Ja, dat klopt. We hebben flink moeten knokken om die boom te mogen laten staan. Want we moesten asbestsanering doen en dan moet eigenlijk het hele terrein kaal gemaakt worden. Dus daar hebben we dan nog flink moeten discussiëren. Met de boom willen we behouden. En dan kun je eigenlijk, dat werd centraal punt in de tuin. En het bankje hebben we er al onder gezet. En dan gaan we daar zitten. Ja. Allemaal zelf ontworpen? De tuin en... Of heb je het huis laten tekenen? Nee, wij een architect, maar we hebben hem wel wat aanwijzingen gegeven wie weet hoe je hebben. We willen ook wat materiaal hergebruiken van een ooiboerderij, wat hout en steen en zo. Ja, dat moest natuurlijk in het ontwerp passen. Dus wij een architect gevonden die voornamelijk ook boerderijen tekent. En die heeft het goed gedaan, die heeft er rekening mee gehouden hoe je hergebruiken. En ik denk dat het wel schoon werd. Het slopen heb je 2 jaar over gedaan, zei je net. Wat is het tijdsplan voor de nieuwbouw? We hebben er eigenlijk nog ongeveer 1,5 jaar voor uitgetrokken dat we niet aan kunnen gaan wonen. En dan misschien nog een half jaar gaan afwerken rondom.
Dus ja, eentje 2023 zo rond de bouwvakken hopen we toch ja, te kunnen zitten. Ja. Mogen we dan tegen die tijd nog eens aanbellen? Ja, wat mij betreft wel, ja, zeker. Ik had je net ook aangebeld, maar daar had je natuurlijk niet gehuurd op de shovel, hè? Nee. Ja. En ik heb inderdaad heel dik foto's van mensen gekregen bij WhatsApp van ik heb aangebeld, je zit er niet. Maar ja, dat is gewoon een nephuisje, zeg maar. Ja. Ja, een soort van pop-up monumentje. Ja, dit is dat trekt je de aandacht, zeg maar. Absoluut.